Goed. Volgende 10 jaar. Goedemorgen allemaal, deze zondag. Deze strak blauwe luchtzondag. Oh, wat maakt me dit blij. Wat maakt mij dit blij. Eindelijk. Ik ga snel mijn koffie zetten, het is net 8:30. Ik lag er laat in, maar dat had ik vannacht al maar bij de afsluiting van de vlog verteld. Ik werd eigenlijk wakker aan mezelf, misschien omdat het zonnetje schijnt, ik weet het niet. Ik ga snel een bakje koffie zetten, een beetje eten geven en even lekker in de tuin de koffie op drinken. Ik wens jullie allemaal een geweldige zondag. En ik zie jullie later. Fijne dag allemaal. Ik weet niet wat me gebeurt. Dat Willem en ik elkaar voor het eerst zagen op Scheveningen. Dus we vonden het wel een leuk idee om dat nog een keertje over te doen. Dus we gaan naar de strandtent waar we toen wat hebben te drinken. En we hebben schitterend mooi weer. Het is hartstikke lekker buiten. Dus we gaan er een leuke middag van maken. En we gaan jullie natuurlijk meenemen. Dus we zien jullie zo op Scheveningen. Bij niks met godsdienst hebben, bij de Bijbelkiosk, hadden we afgesproken. Hoe zedelijk. Met de trek vinden, ook nog een beetje uitleggen. Ja. Eerste date. Je ziet het, de mensen liggen gewoon zelfs lekker op het strand. Naar boven.
Ik had me nooit meer dat ik aan zo'n ding zou gaan. Echt nooit. Het is flink waaien, maar het is wel lekker. De temperatuur is goed. Nou, ik hoop dat jullie me kunnen horen, want het is wel echt heel erg winderig. Maar we gaan nu naar beneden. Dit is natuurlijk helemaal verbouwd. Ik ben heel benieuwd. Heerlijk. Ik kan een foto maken. Vroeger kon je hier beneden kon je in echte klederdracht, een ouderwetse klederdracht, kon je foto's maken. Foto's, ik heb ook zo'n foto van mijn tante en nicht. Echt geweldig, zoals ik kijken van het terug kan nemen. Maar we zijn weer op de boulevard, kun je uitzetten, ik wil gewoon lekker een plekje hebben gevonden. Later! Ja, volgens mij gaat er eentje zo weg. Wij vroegen al ons af wat dat voor geluid was. Stoer. Twee stuks. Zo naar het puntje van de pier. Hoppa. Zo, dan krijg je klap. Trappetje erbij. Stoer. De winkel, Willem zegt. Heb je dat roetsding al gezien? We hoorden wel wat, maar we konden het niet plaatsen. En in één keer viel Willem zijn oog erop. Stoer. Maar zullen we wat gaan drinken? Ik zie echt niet wat ik opneem. Maar lekker plekje in de zon. Uitzicht op de pier. En even wat drinken. Een heel gouden shirtje om mijn schouders afhalen, want het is hier knap warm. Het is hier hashtag genieten met een hoofdletter G. Even een wit shirtje kopen. Geen shirtje naar mevrouw te zien. Niks. We lopen weer lekker op ons gemak terug naar de parkeergarage. Super genoten, het is heerlijk. Het was net zo warm als 10 jaar geleden. Ja. Zalig. Lekker even een paar drankjes gedaan. Nu terug naar huis. Willem heeft besloten dat we op de terugweg langs de McDonald's gaan. Dus de question of the day is ook beantwoord. Dus wellicht nog wat sfeerbeelden onderweg. En dan zien we jullie thuis. En we staan zelfs in dezelfde parkeergarage als 10 jaar geleden. Je ziet het, het is nog steeds een komen van mensen. Als ze me hier loslaten in Den Haag, dan kom ik gewoon nooit meer thuis hoor. Ik ben niet nu vandaag op plekjes geweest. En die jullie net zagen, die zijn van het internationaal strafhof. Oh, nu weet ik het wel weer. Dat is simpel. Hier kom je gewoon uit bij als je hier rechtdoor rijdt, dan kom je bij het Malieveld. Here we go! Het is een beetje gek, vrijdag had vetpot. Gisteravond aan het eten en nu dit. Maar ik
daar word ik me niet klaar voor. Heerlijke afsluiting zo van een lekker middag. Bon appétit! Heb niet zo'n stapel als de vorige keer. Maar we komen op het juiste moment binnen. 3-2 met nog 9 minuten te gaan. Dat worden nog spannende minuutjes. Fingers crossed dat ze Europees kampioen worden. Ik zou het die meiden echt gunnen. Goed huilen. Oh, wat mooi! Nou, heerlijk gegeten. En ik moet zeggen, dat middagje aan de zee heeft wel zijn werk gedaan. Ik ben echt helemaal compleet van de wereld. Zo moe ben ik en ik had gewoon koud. Dus vandaar ook mijn vestje. Ik heb er van hetzelfde aan, maar mijn vestje aan. Ik kreeg op een gegeven moment gewoon kippenvel. Maar ik heb natuurlijk heel erg lekker in dat zonnetje gezeten. En dan is het nu toch een beetje frips. Ik zie dat ik eigenlijk verkleurd ben. Maar ja, ik ga verder vanavond niks meer doen. Dus ik denk, ik sluit hem gewoon weer eens een keertje bij licht af. Ik hoop dat jullie een super fijn weekend hebben gehad. Wij in ieder geval wel. We vonden het hartstikke leuk om gewoon vanmiddag weer op de plek te zijn waar we elkaar 10 jaar geleden voor het eerst zagen. Dus ik hoop dat jullie het ook leuk vonden. Wij hebben er in ieder geval heerlijk van genoten. En ik hoop dat ik jullie allemaal morgen weer zie. Dus bij deze, fijne ochtend, fijne middag, fijne avond. Have fun, geniet en tot vlogs!